Vijf dagen weer ik geld. Ik nog wel een jaar, maar we gaan niet veel. Ik heb nog een jaar in de week. Hoeveel zijn jullie dan? Ja, ik ben zelf Ja. ik wou samen met Lastig? Net veel. Dat scheelt mee wat ik nog. Dan ga ik nog wat mee. Heel lief nu hier komt LNP in Doezen en in Nacht. Zit LNP, zit er terug in zijn graf. We gaan met ons midden in het sprookje van Doezen en in Nacht. Trek je